Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we alle weken reportages zien. Dat is het programma Van Gewest tot Gewest, die hier op de nationale televisie. En we praten erover met Johan van der Zee, die lang programmamaker wie Van Gewest tot Gewest. En hier altijd een haardgast, die kwam minstens één keer in de maand te vast in. Dominique Kalma, hè? Dominique Kalma, ja. Ja. Dan komt er een nieuw boek van Dominique Kalma uit Oer Grutte Pier. En bel het er dan op, ze is van der Zee? Nee, zo weet ik net. Okay. Nee. Dat boek, ik wist dat het boek uitkwam en dat weer in dezelfde snorrie als dat Floris uitgestuurd waren. En er waren nogal wat mensen lilk over het feit dat Grutte Pier daar als een soort woesteling over het beeld denderen. Dus ik denk dat is leuk om het verhaal van Grutte Pier nog eens een keer naar voren te brengen. Dus, dat eigenlijk Floris het wel helemaal verkeerd hier. Ja, Floris ziet het helemaal verkeerd. Ja. Want Grutte Pier is natuurlijk een nobele Fries. Ja, maar dat hij hem... dat laten we eerst maar even zien trouwens naar het verhaal. En dat begint dus met Floris, bij Hans Boskamp in de haatrol van Grutte Pier. Dit is de Vijverval, een stuk land dat oorspronkelijk tot het bezit van Grutte Pier behoord heeft. Waar hij ook de ploeg gehanteerd heeft. En hier moet het dan gebeurd zijn dat een vijftal Saksers die vandaar kwamen, van Achlem, de weg langs over Arem, de Grote Pierenweg heet het tegenwoordig, bij hem kwamen om met hem te worstelen. Want ze hadden gehoord dat Grote Pier bijzonder sterk was. Ze wouden dus graag met hem kennis maken. Ze wisten echter niet dat de boer die hier aan het ploegen was, Grote Pier zelf was. Dus toen ze bij hem kwamen, vroegen ze, woont Grote Pier hier? Ja, zegt Grote Pier. Hij woont hier inderdaad, daar op Donia staat hij. Daar woont hij en hij wees met de ploeg aan waar hij woonde. Maar hij deed meer. Hij nam die ploeg en sloeg achtereenvolgens die 5 Saksen tegen de vlakte. Ze waren verbluft. Je had anders gedacht dat toen de eerste viel de rest wel de vlucht had genomen. Maar ze waren zo verbaasd door zijn kracht dat ze zich dood lieten slaan. Vandaar dat, zo zegt de volksmond, tot op vandaag dit stuk land de Vijverval heet. Hij hanteerde toen de ploeg. Maar even daarna, toen de Saksen natuurlijk wraak gingen nemen voor dergelijke grappen, toen greep hij het zwaard. Dit zwaard dat nog altijd in Friesland bewaard wordt en dat een tijd lang, een 5-tal jaren, over Friesland en vooral ook over de Zuiderzee geregeerd heeft. Het is het zwaard van Grote Pier. Over Grote Pier van Kimswerd verscheen deze dagen een boek van de hand van dominee J.J. Kalma. Ik had verschillende redenen. In de eerste plaats, ik ben zelf altijd Grote Pier genoemd in mijn jeugd. Men moet geëngageerd zijn en ik ben dus geëngageerd wat dit onderwerp betreft. In de tweede plaats moest er eigenlijk wel een antwoord gegeven worden op die televisieserie, Floris. Wij Friesen, wij nemen het niet dat een ander met onze nationale figuur in de draak steekt. In de derde plaats, er moest eigenlijk wel eens een keer een boek geschreven worden dat legende en werkelijkheid zoveel mogelijk uit elkaar haalde. En dat heb ik in dit boek geprobeerd. U zegt, wij Friesen nemen het niet dat onze nationale held wordt bespot. De Friesen doen het zelf wel. U heeft het zelf ook wel een beetje gedaan in uw boek. Ja, dat is nou juist het eigenaardige. Wij mogen het zelf wel doen. Men zou het kunnen vergelijken met de spot van de Joden.
Wanneer een niet-Jood een grapje maakt over Joden, dan kan het nog zo goed bedoeld zijn, maar daar klinkt iets antisemitisch in door, zou men kunnen zeggen. Zo is het toch eigenlijk ook wel wanneer niet-Friezen over de tol bij Wolvega of over Fries paspoort en dergelijke, of over Grote Pier, grappen maken. U noemde Pier de nationale held. Hij is toch een ruwe figuur geweest. Kan een ruwe figuur nationale held zijn? Ja, dat is natuurlijk een hele moeilijke vraag. In hem leven allerlei primitieve gevoelens die ook in de Friezen leven, tot op vandaag. Een sterke wrok tegen het vreemde, vooral als het vreemde lastig is. Een sterk besef, nou, als het tenslotte helemaal niet meer te redeneren valt, dan zullen we het maar eens met de daad tonen. Ook een primitieve reactie tegen het onrecht dat er in de wereld is. Dat alles maakt Pier tot een volksman. Eigenlijk ook nationaal held. Maar als u denkt bij nationaal held aan nationaal leider, volksleider, dan zou ik willen zeggen nee. Dat is hij beslist niet. Want de leider die moet iets hebben van een visie op de toekomst. Die moet die vrijheid die hij zuiver negatief opvat, vrij van banden, een positieve inhoud geven. En dat is er bij Pier niet bij. Grote Pier heeft werkelijk geleefd. Pier Donia was begin 16e eeuw boer in Kimswerd, het dorp dat in 1515 door de Saksers uit Franeker werd platgebrand. De klokken van Kimswerd getuigen er nu nog van in dit opschrift. Franeken hebben ons verbrand in het jaar ons heren, dat is waar, Doemie Schref 1515 jaar. Grote Pier, wiens boerderij ook in vlammen opging, trok toen ten strijde. Het was een tijd dat de groeiende macht van Holland vooral door Gelder bestreden werd. Zo kwam Pier haast automatisch aan de kant van Karel van Gelder te staan. Beide partijen hadden landsknechten in hun dienst, die slecht betaald werden en door honger gedreven ook Friesland vaak hebben geplunderd. Evenals in Duitsland moet het arme volk ook hier vreselijk geleden hebben. Er bestond er in die dagen het recht van de wedervergelding. Dat gold nog volop. En zo zien we dat het al spoedig tot een escalatie van de strijd komt. De aanvoerweg van de Hollanders ging over de Zuiderzee en daar vooral heeft Pier met zijn seinschipsluiden, de mensen die op die kleine schepen opereerden, de vijand telkens weer zwaar getroffen. Het verhaal zegt dat ieder die Hollands sprak overboord ging. De strijd van Pier heeft een jaar of 4 geduurd. Er werden afmattingsslagen geleverd, maar tot een beslissing kwam het niet. Wilde men het ook niet laten komen. Ik neem aan dat uit die tijd het lied stamt: ik, Grote Pier, koning van Friesland, hertog van Sneek, graaf van Sloten, vrijheer van Hinderlopen, kapitein-generaal van de Zuiderzee. Als onpolitieke figuur heeft hij gedacht dat het zin had het vaandel der vrijheid op te heffen. Maar hij moet op den duur leren begrijpen dat toen en nog lang daarna de heren de schaakstukken verzetten en dat het volk er niet aan te pas kwam. Grote Pier schijnt in 1520 in Sneek gestorven te zijn. In ieder geval leeft hij er nu nog voort. Zo wordt op het stadhuis een helm bewaard die aan hem wordt toegeschreven. De drager heeft zeker een abnormaal groot hoofd gehad. Ook het vermoedelijke sterfhuis is bekend. Het is het pand van de fotograaf Obbema, die samen met een wichelroedeloper op zoek ging naar de resten van Pier Donia. Die wichelroedeloper die kwam bij me, dat is ook nog wel een vriend van mij. En hij gaat daar zitten en hij zegt: dat is gek, ik zie hier een vent door het vertrek lopen, een hele grote vent met een baard. En ja, het lijkt wel een krijgsman, ik weet het niet wat het is. En nou trekt die wichelroede, die trekt naar de toren van die kerk. Dus dat is de Sint-Martini-kerk daar. Hij zegt: ik wil die zaak dan nog wel eens nader onderzoeken, want er is toch iets wat in contact staat met diegene die ik hier heb gezien. En wij zijn dan s'avonds om 8 uur zijn we naar die kerk gegaan met de wichelroede. De hele kerk hebben we omgelopen en nog eens omgelopen. Maar steeds die wichelroede die wees naar de consistoriekamer, dus de vroegere sacristie.
Hij zei, dan zie ik diezelfde man weer staan voor het raam. En ik zie ook een gele gloed. Daar moet iets van goud liggen in de grond. Toen is hij gegaan naar het vrijheidsbeeld wat daarin staat. En hij zegt, hier ligt hij ook. Ja, hier ligt zijn skelet. Hier ligt Grutte Pier, of hier ligt zijn schedel. Ook Kimswerd, Piers geboorteplaats, is de grote held nog niet vergeten. Het plaatselijke café heet daar Grutte Pier. En kostbaar bezit van dat café is een imitatie van het zwaard van Grote Pier. Een belangrijk trofee waar meerdere keren om is gevochten. Daar wordt in het café vaak over gesproken. Het weer trouwens net eigenlijk in het café dat die strijd mogen spelen. Het boeten, hè? Het weer de boeten? Ja. Hier op een boeren, op een bregen, midden in Kemzet. Ja. Op een mooie jestjoen, dat weer een merken van Kemzet. Ja. Het was juster, de muziek spelen. Jo kwamen op in de figuur van Grutte Pier, kon ik nooit mooier. Ik wist net wat men boven de holle hong doen. Jo zoeden het zwet van Grutte Pier. Dat wist ik wel, ja. Onbieden en dorpsbelang van Kemzet. Ja. Ik heb jo welkom jetten. Ja, Safir ben je komen. En ik ga de Kemzeter nog even op het het boen. Als je hem dat zwet nou eens krijgen, draag er nu het voor. Want het is op je verantwoordelijkheid verder. En toen zouden jo los. Doe zo ik los, ja. Maar doe niet in wie het een verschrikkelijk joek hij verzelt en daar kan de nationale reserve opzetten, weet je wel? Ja. En die ja. smeert in mijn bommen of Nijmaak Oh, bommen. bommen. Oh ja, het weer in elk geval het weer wat in de trant van plofferij. Reegordien. Reegordien, ja. Even om wat een beetje Ja. verwarring te stichten. En Ja. daar kwam ik verwarring. Ja. Want jo ging er net op rekenen. Heen dan Ze net. pakten jo bij de kraag. Ja. Maar dat vond ik net zo slim. Oh nee, nou dat is een mooie werk. Kijk, het ging om het zwet. Ja, En het dat... zwet waren redden, want het zwet kwam in de handen van de Kemzetters. Ja, nou, ik weet wel dat ik jongens thuis kwam en mevrouw al zei, we hebben met blauwe egen. Ja. Dat is we zelfs uit die street naar Oerbleun. Het echte zwaard van Grote Pier, althans een 16e eeuws zwaard dat men aan Pier toedenkt, hangt in het Fries Museum. Het is 2,13 meter lang en weegt 13 pond. Het is een van de trekpleisters van het museum. Pier blijft de gemoederen bezighouden. Of, zoals een Duitse geleerde in 1880 het uitdrukte, de große Peter kan niet zur Ruhe komen. De grote belangstelling die er altijd voor deze held is, lijkt een vorm van nationalisme. Alleen zou ik u willen zeggen, en ik ben blij dat ik dat mag zeggen, die nationalisten die zijn weinig talrijk in Friesland. Op dit moment? Op dit moment, ja, maar toch eigenlijk de hele geschiedenis door. Friesland heeft altijd het gevoel gehad, daar zit wel iets in, maar dat moeten we dan ook tonen. Maar wij zijn te klein om dat echt te laten gelden. Am Friesischen wezen zal die Welt niet genezen. Dat is er beslist toch niet geweest. Er zit natuurlijk wel het gevoel dat in elk volk dat zich minderwaardig voelt leeft. Wij moeten laten zien dat we iets kunnen. Misschien een beetje opgeschroefd nu en dan. En dat kan men nationalistisch noemen. Zit zelfs ook in het Friese volkslied. Bersteloon van Ierde. Maar nee, echt nationalisten die vindt u zelfs niet bij de Fries Nationale Partij. Dominee Kalma is erin geslaagd, nadat er in het verleden een hele serie heldenverhalen over Grote Pier zijn verschenen, deze figuur tot zijn normale proporties terug te brengen. En dat kan lang iedereen nog niet, getuigt het feit dat hij anno 1970 nog winkelcentra opent. Argewaasje over die rol van Hans Boskamp, dus dat wie ik echt zijn in Friesland dat het leek. Ja, mensen vonden dat kon net. Nee. Voor een PMS natuurlijk. Maar Nee. Nou, mooi zo'n verhaal. wat ik me nog herinner is dat we doen het wie een dwars worden. Hè? Wie in het museum ja. en in het café in Kimswerd. Ja. En dat zwet mochten bij Lienen. En ik ben heel benieuwd wat Dominique Kalma daarmee... Want die wist dat net toen je hem daarheen rond. Nou, ik hier hem vragen voor jou dat zwet ik wel even vasthouden. Ja. Want ja, hij wie een pacifist. Ja. Maar hij pakte dat zwet en ik kon zien dat hij dat wel mooi vond. Ja, dat... Die hele grote Dominique Kalma, maar dat zwet hij nog. Hij had, ik even dacht van, hij moet er maar zwaaien. Ik geloof net dat gebeurd is. Maar hij hield wel
Verst, echt als een man die een soort verst had. Nou, machtig dat verhaal ik van Sengelsma die het verteld is dat er een keer Grutte Pier speelt verzels. En Obama die dat dan had over een wichelroede herinneren. Die hele gloert. Dat is zinnig. Zo dit de vaarheid van Obama best. Dat zoek ja, maar misschien had hij wel meer realiteitszin als dat. Maar leefde dat echt, Grutte Pier, in die tijd? Nee, ik denk het niet. Van de aardigheid, ja. Maar, en wie aardig dat er een boek over wie en dat er wat meer te weten kwam over die man. Dat Boeterbree en Green Seas en dat soort verhalen. Ja, het handelsmerk van Friesland wie van een grutpad dus Grutte Pier toch altijd vanwege de taal natuurlijk maar een nieuw handelsmerk waar dat Friesland dichterbij kwam, want op een gegeven moment toen is in de A6 de Ketelbregen te lezen kwam en hoe de ingang van de Isselmar en toen weer een voortocht van 2 maanden uit Ljouwert. Die tjellen er zo'n dat Ljouwert of het Zeiland wel dicht bij Amsterdam leid. Dat weer de tocht terug George F. Kooijman. Natuurlijk, de directeur van de VVV. En, want de Emmeloord hier een heel mooie stunt. Die jongen, iedereen die daar over die bregen, hier een heen. Dus die sturen er maar een heen, een brette heen. Hè? Dus, dat spreekt wel aan. En toen dacht ik, wij moeten echt wat. Dus wij Lolle van Houten en Piet Rozenburg. Ja, die zo'n dan... Roosendaal, maar ik zeg mij een berry, met Caesar op je ook, van het Zeiland naar de Dam in Amsterdam, Rinnen. En diezelfde meneer Koolwijk, die eindredacteur, die belde mij en hij vond dat een prachtig onderwerp. Ik moest dat maar filmen. Dus we hadden dus vlak voor de Ketelbregen hadden ze filmen. Door ronden ze al net zo best meer. En toen ze de Ketelbregen passeert in, toen ben ze ermee ophouden. En toen hebben ze nog getroffen. Begin eerst even die reportage, jongetje Santig van Johan Verzee. Maandagavond, 9 uur, vertrokken ze uit Leeuwarden. Lolle van Houten en Piet Rozendaal met de bedoeling 181 kilometer non-stop te lopen naar Amsterdam over de Ketelbrug. Ze droegen een kaasberry met daarop geschenken voor het gemeentebestuur van Amsterdam. Het is erg winderig, maar ik wil toch proberen u een paar vragen te stellen. Gaat dat trouwens nog? Oh, het is momenteel even zeer moeilijk. Ja? Zwaar, ja. We lopen zeer zwaar momenteel. Even over een kleine inzinking heen, dacht ik. Daar komt u wel weer overheen, dacht ik. Dat zouden we hopen. Dat moet overheen komen. Er zijn een heleboel mensen die zeggen dat u hartstikke gek bent. Vindt u dat ook? Nou, ja. Maar als we zo op weg zijn, dan denk je bij jezelf wel eens, wat ben je begonnen? Waar doet u het nu voor? Ja, om de verbinding met de Randstad Holland is een stuk nauwer geworden met Friesland. En wij zijn nu de eersten die deze Ketelbrug hier gaan bewandelen. En dat vonden we op zichzelf ook een grote stunt. En heeft u nu steeds, nu u loopt, het idee dat u daaraan bezig bent? Of denkt u wel eens, nou het is zo moeilijk, die hele Ketelbrug kan me niets meer schelen? Nou ja, je hebt alle gedachten heb je bij deze zware tocht. Soms denk je wil er wel wat ophouden en dan denk je nee, je moet dus wat brengen. Dus we moeten de tanden nog maar even op elkaar zetten en even deurbijten. Ja, ik ga eens even bij uw collega kijken. Ja, hoe gaat het met u? Oh, het gaat me goed. Ja? Ja, het gaat best. Blaren? Nou, een stuk of 4, 5. Maar het is nog wel te doen. Heeft u hier nu voor getraind? Nou, het is donderdagavond pas doorgekomen dat we het zouden doen. En dus we hebben 2 keer een dag gelopen, zo'n uurtje. Nou, maar het valt echt nog wel een beetje mee. Op de Ketelbrug, dinsdagmiddag om 3 uur na ruim 100 kilometer lopen bereikt, vond een ontmoeting plaats met de burgemeester van de Noordoostpolder, M.F. van Pantaleon, baron van Eck. De burgemeester kreeg een koperen ketel, een Fries paspoort en een fles Berenburg, waarna de stoet zich weer in beweging zette richting Lelystad. Maar ze hebben Lelystad nooit bereikt. En zo vonden we ze terug woensdagochtend in een motel bij Bussum. Ze zijn nog wel naar Amsterdam gegaan, daar ook ontvangen, maar het laatste stuk is per auto afgelegd.
Na de Ketelbrug, na 129 kilometer lopen, ging het eenvoudig niet meer. Het belangrijkste wat ons heeft gekraakt, we waren dus op een gegeven moment aan Emmeloord. En toen zeiden ze, die brug die komt na 12 kilometer. Toen hebben we een 10 kilometer gelopen. Toen zijn we dus echt weer in een marstempo gaan lopen. Want we wouden dus zo 4 mogelijk die brug op. Daar hadden we ons helemaal op ingesteld. Dus iedere bocht die we kwamen, dan dachten we, daarachter ligt die brug. En weer, dus echt weer in een stevig tempo. En dat heeft ons dat stuk gemaakt. Want toen wij dus dat duurde zo lang voordat wij die brug hadden. We hadden alles geforceerd. En toen wij dus van die brug afkwamen, toen zijn we dus helemaal gemarcheerd en behandeld. En nou, dat leek allemaal wel prima, maar nou, vanaf dat moment hebben we dus echt gestrompeld. Echt. Toen was het gebeurd. Het was dus 3 uur op een Ketelbrug zo'n beetje. We hebben dus tot een uur of 6 doorgelopen. We hadden er op een plaats dus geen flauw benul meer van de tijd of waar we zaten of van de omgeving. We hebben dus gewoon elkaar vastgehouden en we zijn dus voortgegaan. We probeerden het. We zijn dus diverse malen aangehouden door autorijders die zeiden dat we gek waren. Die zeiden, jullie moeten stoppen, maar we wouden het volbrengen. We wouden dus echt proberen om het te doen. Ik hoop dat we in de toekomst dat we dan weer zullen proberen, want ergens zijn we verplicht het te doen. Zo voel ik het. Willen jullie het nog eens doen? Nou, als het zo uitkomt, we moeten het doen. We moeten het een keer verbrengen. Dus we moeten ons best doen. Je kent dus eigenlijk zeggen dat de stunt van Kooijman slagen wie maar als reportage wie het zelf niks van dan moest men meestal interviewen die het net hellen hier. Nee, precies. En als ze doen bij Jan Tabak in Bussum, daar stipten ze en ze hadden oren duizend wol naar de Dam als west. Maar toen hebben ze na het plak werd ze interviewen zo'n rinnenlitten en toen konden ze als net meer rinnen. Dus die man wien kapot. Die wien helemaal kapot. Ja. Ja, want dat doe je dan niet. Nee, natuurlijk niet. Nee. Maar dat wie in deze man geen renners liep. Dat wie een boxers. Boxers, juist. Ja. Dus dat wie helemaal niet. Maar de stunt wie slagen natuurlijk op een Ketelbrug, al je foto's. Ja, zeker. De Ljouwvier dichter bij Amsterdam komen. Ja. Nog zes die man in een uitzending van we zullen dan een keer beziekje. Nooit gebeurd. Nee, natuurlijk niet. Nee. Die ben je nog goed van betellen, denk ik. Dat zou weer. Goed. Nou, weekend gaan we het weer over een bregen, maar dan gaan we het over de bregen bij Jersiel, bij Ter Henne in het programma Gewest Friesland. Wat zijn het dan wat er in het programma van het Gewest West had in de jaren tussen 64 en 2003.